E apparato di neuronavigation è un apparato che aiuta e operazione di neurocirurgia di cabeça, mas já houve mesmo que tumoren e tumoren que timbiano tá acessível, houve fácil, door die localidade. Lo que está sucedendo nós está assim MRI com plakkertjes erin bij cabeça, então esse é via protocolo standaard. Het worden opgeslagen in beelden, dingen machine aqui. Hoor que o paciente wordt operado, nós está registrar in beelden virtual, então nós podemos navegar com e beelden que worden assim de MRI, real time in sala de operação. Esse é haast que agora nós está to the millimeter accurate. Esse é bom para o paciente, mas veiligheid e cortar de vida mais chiquito e o paciente não está worden mandar for mais para assim biopsia de cerebro caminho de tumor, que sim antes mestre worden assim. Lo que também pode usar tá para paciente que mestre shunt, VPD drain, caminho que tem pressão na cabeça, pero também a câmara no cerebro tá muito chiquito. Ora não está grande, não tem problema. Pero não é pequeno, e ora com a navegação, a neuronavigation, nós por precisamente bepalar a trajetória e a diepte onde tem que ir. Então, ora não está busca mais, pero a navigatie do nabo e indicação como chegar sem problema. We hebben dus een tumor van de hersenen, een vermoedelijk tumor van de hersenen geopereerd. Zo goed mogelijk weggehaald van de hersenen van een patiënt. Nou, dat is heel goed gegaan eigenlijk met het gebruik van nieuwe materiaal hier in het ziekenhuis. We hebben daar 2 bijzondere instrumenten kunnen gebruiken die echt dit soort tumorenchirurgie echt veel gemakkelijker en veel veiliger maken. Dus ik denk dat dat echt een mooie aanvulling is geweest voor deze patiënt zeker, maar ook voor het eiland. Want dat gaat blijven hier en dat is echt de bedoeling van onze samenwerking tussen het UMC Utrecht en het eiland hier. Toen ik als 18-jarig jongetje voor het eerst op de operatiekamer kwam, toen was dat op OK1, op het grote complex van het Academisch Ziekenhuis Rotterdam. Dijkzicht heette dat toen nog, het Middellandse Erasmus MC. En de OK1 was voor de neurochirurgie. En daar boeide het eigenlijk gewoon compleet wat daar gebeurde. En de rest van mijn leven heb ik altijd bij me gehouden hoe interessant neurochirurgie is. En ik ben er ook heel blij mee dat we nu een deel van die neurochirurgie die ik toen voor het eerst daar gezien heb, ook hier uitvoeren. En daar werd toen net de neuronavigatie geïntroduceerd. Nou, heel veel jaren later, want ik ben inmiddels wat ouder dan 18, hebben we nu ook de neuronavigatie hier op Aruba gekregen. Samen, doordat we erin geloven, met heel veel mensen, is de apparatuur hierheen gekomen. Het is een enorme investering geweest, gesponsord. Daar zijn we heel blij mee. En daardoor kunnen we nu heel veel mensen hier op het eiland helpen zonder dat ze van het eiland af moeten. De mensen hier worden getraind, zijn al heel kundig, zeker omdat we hier artsen en neurochirurgen uit Utrecht ook krijgen die meehelpen. Dit is een mooie stap, wat we al vaker hebben gezegd, maar dit is een hele goede stap voor Aruba, voor onze samenleving en voor de toekomst in ieder geval van het beste ziekenhuis van de regio, het Horatio Uduber Hospital in Aruba.